Cause no dressing, cast warden is the mission. Make the shake in the kitchen. Cause no dressing, cast warden is the mission. Oké, daar zijn we weer. Ja, nog steeds coronavirus. Nog steeds alles gesloten. Dus, ik ga een eigen gym bouwen in mijn loods. Ik heb al wat dingen gekocht samen met mijn broer en een vriend van mij. En nu ga ik matjes kopen bij de Horenbach. Ik heb gezien dat je daar matjes kan kopen, fitnessmatjes. En ik neem jullie mee vandaag naar de Horenbach. Even wat spullen kopen, dan gaan we naar de loods. Gaan we het leggen daar. En kijken of we al wat apparaten in elkaar kunnen zetten. Tot zo. Oké, mensen, we zijn bij de Horenbach aangekomen. We zijn bij de tegels. En ik denk dat we verkeerd zijn. Oké, ik heb ze gevonden, mensen. Dit zijn ze. We kunnen ook gewoon rechten pakken. Maar ik vind die puzzelstukken wel leuk. Of zoiets. Nee, dit is echt tuin. Dit is echt tuin shit. En het beste deze. Maar ja, we hebben niet eens een wagen meegenomen. Hoe gaan we dit optillen? Je belt me. Hey, deze ding zit kapot, man. Vier. Zes. Damn, BT. Hoe ga ik die pakken? Know a couple shooters that hit you on the block. In the janitor, but I hit you on the better watch your friends, they quick to turn the odds. In that bitch, nigga will play you for a thought. In a final style watch, yeah, my shit go TikTok. Jump it in out the bendo like it's hopscotch. My nigga, he whipping in the pot. Watch me see him twirl, then he drop. God, I caught the limo just to cut the top. Diddy like, geez, why you always hot? 2019, we shooting videos on yachts. Baby on a bike, keep we doing top of clock. And I'm clapping on you niggas like a dreadlock. And my team winning, and we ain't gonna stop. That little cheese, and she suck on my cup. Smoking me, we blow him like a tree. You niggas can't. 32, dus denk je dat het 4x4 is? Ik heb niet eens gemeten, mensen. Ik heb niet eens... Hey, wacht, ik kan wel even bellen. ...35... ...36... ...38... ...40... 20 vierkante meter. Moet kloppen, toch? Ja. Anders ben ik echt dom. 40 vierkante meter. Nee, 20 vierkante meter en ik heb 40 stuks van 50 bij 50. Moet kloppen, toch? Ja, ik denk wel. Okay. Hoe ga ik dit doen? Maar als er filter in zit, is altijd beter. Dat is gewoon. Goudvisje voor mijn neefje gekocht. Is die ook blij? Nee, maar volgens mij klopt het niet.
weet het niet, ik blijf zo weten. Kijk. Ja. Nee. Oké, mensen, begin ik nog gek te worden? Het is 4 bij 5. Dat is 4 keer 5 is 20 vierkante meter. Ja? Eén zo'n matje is 50 bij 50 centimeter. Dus dat betekent toch dat je 40 stuks nodig hebt. Die heb ik gekocht. Maar volgens mij gaat dat nooit lukken. Met 40 stuks. En deze is groen. What the fuck? What the fuck? Hij is groen. Dat gaan we nooit halen. Beste mensen, fail, dat is als je je school niet afmaakt en als je vroegtijdig stopt. Mijn berekening klopte niet. Dit is alles wat ik heb gekocht en ja, het klopt niet, maar ik snap het nu. Ik heb dus berekend, het is 20 vierkante meter. Eén zo'n mat is een halve vierkante meter bij een halve vierkante meter. Dus ik dacht, je moet 20 keer 2 doen. En dan kom je op 40 stuks uit. Dit zijn 40 stuks. Maar het was dus 20 vierkante meter keer 4. Want je hebt 4 stukken nodig om een vierkante meter te krijgen. Dus ik moest 80 stuks kopen. Jammer. Jammer. Morgen moet ik opnieuw naar Horrenbach. En daardoor gaat waarschijnlijk deze video vertraging krijgen. Terug aan de deur, baby. Oké. Hallo. Is Jani wakker? Ja. Ja, nee. Ik heb een cadeautje voor jou. Tjoep. Kom kijken. Wat is met jou? Wat denk je? Wat heb ik gekocht? Kijk eens. Wat denk je dat ik heb gekocht, Jannie? Dat doodje. Maar wat? Gewoon een foto. Laat het zien. Visje. Ik heb een visje. Mijn visje. Rustig, hè? Wat is jij mijn visje? Ja, het is voor jou. Voor jou. We gaan hem nu in de kom doen. Wat zeg je dan, Jannie? Als mijn visje. Ja, maar wat zeg je dan? Dit is nog een visje! Wow. Is goudvis? Goudvis? Ja! Is oranje? Nee, is goud. Is goud? Ja. Wat is dat? Hoe moet dat hier? Wat is dit? Oké, mensen, het ging bijna mis. Kijk wat ik heb gedaan. Bijna die vis dood. Maar hij heeft het overleefd. Hij heet Gonzalo. Pablo met zijn neef Gonzalo. Daar is Pablo, mensen. Doe even Pablo filmen, ja. En hier is nu zijn neef Gonzalo. En binnenkort gaan we nog chili halen. Voor de mensen die Pablo eerst gebakken hebben. Dit is nog een goudvis. Ja, mensen. Mijn buurman had ook nog wat fitnessapparaten in zijn zolder. En die heb ik over kunnen kopen. Dus die zijn we nu aan het afbouwen. Dit is een heel goed apparaat. Kun je borst mee doen, kun je rug mee doen, kun je benen mee doen. Aan de andere kant kun je ook nog flyers doen. Eigenlijk van alles. Dus dit is een heel goed apparaat. Hier hebben we nog een bankdruk, stangen, schijven, een bokszak, roeien daarachter. Dus we hebben daar nog een dipapparaat. Die ga ik aan de muur vastmaken, kunnen we dippen en buik trainen. Dus ja, ik ga deze even allemaal afbouwen met Dorotina en dan naar de loods brengen. Oké, mensen, we zijn gym aan het bouwen bij Costa Nutrition in de loods. En alles staat hier aan de bus. We zijn nu bezig met mijn vrienden en mijn broer.
Die. Fuck up, boys. Dit wordt de gym, mensen. Ik laat jullie alles straks zien. Ja, maar er is één onderste en één bovenste. Oké, mensen, de eerste apparaat is klaar. En dat is een legendarische apparaat. Topapparaat. Nu door naar de volgende. En we hebben hier ook nog oldschool bankdruk. En nog wat dingen. Eindresultaat, bijna. Fuck up, beste mensen, hoe is het allemaal in de woord? Dit zijn Pablo. Oké, Pablo is ook erbij. Tantina achter de cam. En ik heb jullie de laatste dagen laten zien dat ik een gym ging bouwen bij mij in de zaak. Nou, dit is mijn load. Hier heb ik alles eigenlijk. Maar ik ga jullie niet alles laten zien. Want het is nog niet allemaal af. Ik heb hier zeg maar mijn loads met alle custom nutrition supplementen. Ik heb hier mijn studio waar ik muziek maak samen met Dorentina. Ik heb hier mijn kantoor waar ik alle boekhouding doe en gesprekken voer met mensen en dit en dat. En ik heb nog een soort woonkamer, die is nog niet af. Met PlayStation, tv, bankstel, keukentje. Maar dat is nog niet helemaal af. Maar ik heb ook, en met dank aan corona, heb ik een eigen gym gebouwd hier. Het is niet de gym die ik nog ga maken, zeg maar. Want ik wil nog een eigen gym, een hele grote gym, waar mensen met contributie bij mij kunnen gymmen. Dat is niet deze dus. Deze heb ik gewoon uit paniek een beetje, omdat ik niet naar de gym kan. Heb ik deze met mijn broer en samen met een vriend hebben deze gym gebouwd. Het is heel klein, maar ik heb wel alles om gewoon door te kunnen knallen. Dus ja, ik neem jullie mee, man. Welkom, PlayStation. Pablo, kom naar binnen. Kijk mensen, hier is de load, Cost for Nutrition, maar dat ga ik jullie nog niet laten zien. Dat komt later. Boven heb ik de studio, de woonkamer en mijn kantoor. En hier is de legendarische gym, waar we nu kunnen gymmen. Ik ga nog een deur, ja hier komt nog een deur. En op die deur ga ik plakken alleen toe te treden met slippers en sokken. Dus niemand mag hier met schoenen naar binnen. Ja, maar het is mijn gym, man. Welkom! Welkom in de gym. Hij is ook nog niet helemaal af. We komen hier vandaag nog, dus mijn vader is ze nu gaan ophalen. Ik heb spiegels besteld. Dus deze muur wordt helemaal spiegels. Daar komt de Cast Nation logo, heel groot. En daar komen eigenlijk... Ik heb iets oldschools. Ik hou van oldschool, dus ook als ik ooit een eigen gym ga maken, moet het oldschool zijn. Ik heb dit gevonden. Dit zijn, deze hebben we al 30 jaar of zo in de zolder. En hier staan eigenlijk allemaal oefeningen die je kunt doen. Dit is Frank Zane. Frank Zane, ja, wie een beetje van bodybuilding weet. Allemaal oefeningen en deze ga ik allemaal ophangen op deze muur daar. En ja, dan heb ik gewoon een eigen gym waar ik af en toe kan trainen. Ook als er ooit, als de gyms ooit weer open gaan. Ik heb een keer geen zin om daar naartoe te gaan, kom ik gewoon hier. Een grote tip voor jullie, wie nog iets wilt kopen van apparaten, koop vooral een stang. Een stang met wat schijven erop, 20 kilo, 10 kilo, ik heb best veel schijven gekocht ook. Want in principe, deze dingen heb je niet nodig. Deze in principe ook niet, dat is allemaal een beetje luxe, dat is wel een heel fijn apparaat, dat laat ik jullie zo zien. Maar wat ik jullie wil vertellen, een stang kun je echt alles mee. Met een stang kun je squatten, met een stang kun je biceps doen, met een stang kun je triceps doen, met een stang kun je rug doen en met een stang kun je borst doen. Ook al heb je geen bankje, kun je ook op de grond liggen, kun je ook borst doen. Met een stang kun je eigenlijk alle spiergroepen trainen, verschillende oefeningen. Dus ik vind persoonlijk, als je het geld hebt om iets te kopen, koop een stang met wat schijven erop. Dit zijn 10 kilo schijven, 5 kilo, ik heb daar ook 20 kilo. Het hoeft niet eens die grote te zijn, het kan ook een kleine zijn als je maar gewicht hebt. En dan kun je al heel veel. Ik heb gekozen voor een squat rack. Omdat ik het belangrijk vind dat ik mijn benen kan blijven trainen. Ook kun je daar, ook kan ik hier deadliften in principe, ik kan squatten, als hier strak op de spiegel staan, kan ik biceps doen, triceps. Ik heb nog zo'n bicepsstang gekocht, zo'n S-stang of Z-stang of hoe de fuck dat ook heet. Ik ben niet goed in namen zoals jullie weten. Ik heb hier een fiets,
Deze fiets, die kennen jullie wel van mijn docu, heeft heel veel kilometers gemaakt. Hier deed ik altijd mijn cardio op als ik geen wedstrijd had. Ik heb een bankdruk gekocht. Ja, bankdrukken kun je borst trainen, je kan triceps trainen. Dus ja, weet je, dit is borst. Maar dit is ook borst, maar ook triceps. Dus je kan ook triceps trainen. En ik kan ook andersom liggen en ook andere oefeningen doen. Deze had mijn buurman een zolder en hij is een beetje oud geworden, hij kan niet meer trainen. Dus deze verkocht hij ook toevallig, dus ik heb nog een bankdruk. Ja, als ik met vrienden ben en we willen allebei bankdrukken, heb je deze nog. Die kan hier ook andere oefeningen nog doen. Dan heb ik, even kijken. Dan heb ik deze, dat is een roeimachine, heel oud. Al 30 jaar of zo, is ook van mijn buurman geweest. Nou, eerst dacht ik wat een bullshit, maar toen ik het ging doen, is met lucht. Dus die is ook heel goed. Pak je ook rug mee. Oké. En dan komen we bij dit legendarische apparaat. Het is een heel oud apparaat, maar een heel goed apparaat. En ik hou gewoon van old school, dus ik heb helemaal niks met basic fit en zo, ook al train ik er wel soms. Maar ik hou echt van die oude shit. Ik voel het veel, veel beter. Het lijkt gewoon alsof het zwaarder is of zo. Alsof je minder geholpen wordt. Die nieuwe apparaten lijken allemaal alsof er heel veel hulpdingen in zitten. En niet echt het gewicht in zit. En met dit kan ik eigenlijk bijna alles trainen. Ik ga het jullie laten zien. Je kan hiermee kun je rug trainen. Ja, zo zit het. Op deze kant. Kijk, hieronder kun je benen doen. Rug zo. Rug zo. Ik kan een andere grip erop zetten, dus ook zo. Ik kan met één hand doen. Ik kan eigenlijk qua rug kan ik hier bijna alles mee. Ik kan zelfs staan. Dus, staan, rug. Dan kan ik mijn borst trainen. Dan kan ik leg extensions doen. Moet ik eigenlijk al die even eraf halen. Leg extensions. Heb je al drie spieren gehad. Dan kan ik mijn biceps trainen. En je kan ook, als je deze weg gaat, hier liggen en triceps doen, met hetzelfde. Dan kun je hier ook triceps en borst pakken, door middel van dippen. Ik kan mijn buik trainen. Maar die heb ik gisteren ook al getraind, dus ik voel hem heel erg. En dan kun je ook nog hier naar binnen komen. En kun je flyers doen, ook voor borst. Ja. Eigenlijk kan je bijna alles met de trainen. Het is wel een beetje krap hier. Okay, ik denk dat ik nog veel meer hiermee kan doen, maar ik moet een beetje creatief zijn. Ja, dit is mijn gym, man. Ik denk dat ik ook, als het nog lang gaat duren, ga ik fans uitnodigen om met mij te komen trainen hier. Misschien ga ik gewoon een week lang elke dag met één fan trainen hier. Even checken hoe we dat gaan doen. Maar ja, dit is mijn gym. Blijf niet stilzitten, blijf niet thuis zitten, blijf bewegen, blijf trainen. Ook al heb je geen spullen. Ik heb jullie ook laten zien hoe je in het bos kunt trainen. Ik ga nog video's maken hoe je gewoon thuis zonder apparaten kunt trainen. Blijf bewegen, blijf gezond. Maak gebruik van de tijd nu. We hebben allemaal genoeg tijd nu. Blijf genoeg met je familie. Maak er een leuke tijd van. Niet te veel stressen. Niet zo lui liggen als Pablo daar. Want dan ga je dik worden. Hier doe ik trouwens inpakken, mensen. Daar is de loods, maar die laat ik jullie nog niet zien. Hou je eiwitten hoog. Eiwitten maximaal. Ik heb vanillesmaak. Vanillesmaak en chocoladesmaak. Hier heb ik slapend groeien.
caseïne, heel belangrijk. Langzame eiwitten voor als je slaapt en de hele nacht eigenlijk geen eiwitten binnenkrijgt. Dit zorgt ervoor dat je de hele nacht door eiwitten binnenkrijgt, maar ook te gebruiken als je bijvoorbeeld een hele lange dag aan het werk bent en je mag niet eten. Neem je deze van tevoren. Ik heb shakebekers, ik heb alles in één. Dit is een product, die heb alleen ik. Het is een uniek product, die heb ik zelf samengesteld. Daar zit van alles in. Er zit eiwitten in, creatine in, snelle koolhydraten van na het trainen of tijdens het trainen. BCA's, aminozuren, alles in één. Dat is voor mensen die geen zin hebben om alles apart te nemen. Ik heb Cosuine Pre-Workout Killer Lemon en Cosuine Pre-Workout Beste Smaak. De meningen verschillen. Sommigen vinden deze super lekker, sommigen deze, sommigen allebei. Ik vind ze allebei lekker. Deze is wat zoeter, deze is wat zuurder. BCA's, heel belangrijk in deze tijd. Zorg ervoor dat je spierherstel hebt in eerste instantie, maar ook dat je zo min mogelijk spieren verliest. BCA, 1 of 2 keer per dag drinken. Voor de mensen die skinny zijn en breed willen worden, dikker willen worden, willen aankomen, beest worden, weight gainer, heel veel goede koolhydraten. Dus je hebt heel veel weight gainers, staat koolhydraten op, maar het zijn suikers. Maar dit is echt zoveel mogelijk goede koolhydraten en ook eiwitten zitten erin. 2 keer per dag drinken of 1 keer per dag, kom je wat kilo's bij. Ja man, shakebekers. Creatine hebben we ook nog, maar die is eigenlijk bijna uitverkocht. Creatine voor krachttoename en ietsjes meer massa, een beetje vocht in je spieren. Ja, we hebben alles man. www.kastnation.nl. Abonneer op mijn kanaal, laat een comment achter, gooi de duimpjes omhoog. En dank jullie wel. Ciao. Oké, beste mensen, de video is eigenlijk klaar, maar de spiegels zijn ook net binnengekomen. Dus we hebben nu ook spiegels in de tent. Deze kant ook. Cosso Nutrition, cast worden is the mission. Maak die shake in the kitchen. Cosso Nutrition, cast